Wat mooi. Oh, goed zo. Kijk, er zitten sinaasappels op. Oh, echt leuk. Kijk, die vijvers zijn ook superleuk. Leuke kaarsjes. Leuk. Lijkt een beetje op wat die leeuwen kosten. Ze zijn heel leuk voor de voordeur. Echt leuk. Er zitten gewoon mandarijntjes erop. Zo superleuk. Wat leuk. Het is olijfboom. Kijk, bloedsinaasappelen. Oh, leuk. Waar? Wat is dat? Oh ja. Ja, wauw, heel bijzonder. Superleuk.